waarin ik de vragen zelden komen voorop zo'n trend, maar de laatste rijen, wat we gewoon doen, over door het uitroepen van onze 72e stadsprint van de Wereldstad. En ik heb even zienenweg rondgekeken naar de proclamatie. Maar ook dat hebben we eerst nog niet geoefend. Ik kijk nog een keer rond. Normaal zou ik de vieze opper Kevin, maar ik keek ook met schrikkende ogen. Dat zou ik niet moeten regelen. Maar ik vind het wel heel spannend. En gewoon, we kunnen het. Kijk, als ik echt wie de neef, maar ook ceremoniemeester Frank niet hij. Echt, ik zeg de enige halve dat van dit niet hij. Dat was aan zijn punt niet op gekomen. Maar waarin de vragen ze vooral over de proclamatie van de 72e stadsprint van ons Wereldstad. Proclamatie. Het heet de Wiezenraad in geheim zitten jij behaagt te benoemen tot vorst van Danica, Vrijer van Tuut, graaf van de Lijnkeuvel, ridder van de afgegraven Steenberg, baron van het Kerke, heer van Kronkel, jonkheer van Oudgewijn, hertog van de Kloes, caudillo van Spaans-Lindelijk, veldheer van het Hazelveld, drossaard van de Tassenkoen, leerheer van het Janskapelveld, markies van de Landgraaf, kanselier van Lutteron en tot 72e stadsprins van de Wereldstad, de Burger Bas de Eerste Jennifer! Maar er is nog geen punt. Dan gaan de versierselen omhangen om dit echt tot 72 stadsprins van de Schone Wereldstad uit te roepen. En morgen vervolgens hebben onze voorzitter Frank en onze vice-opper Kevin en onze grootvorst Schraag om de vuur te stappen. En dan hoop ik dat voor de proclamatie ook alle attributen die ons hebben. Dat mensen nodig willen gezag. We hebben Ivo, de voorzitter van de begeleidingscommissie, die zorgt dat alles wat in de puntjes geregeld wordt. En mag ik Ivo vragen om zaken de vuur te doen. We gaan natuurlijk eerst de medaille overhandigen. Kijk, we zijn echt een team, jongens. Het is ongelooflijk als raar. Dit keer als gemeente van de vuur gedaan hebben. Ik hoop dat de 10 keer aan het kumpen. Ongelooflijk. Frank mag ik niet vragen om aan Kevin de ketting te overhandigen. En ook aan de eer aan Kevin, onze vice-opper, over te laten om Bas de prinsenmedaille op te hangen. Deze schone ketting, ik vind het een eer om deze ketting te mogen omhangen. Draag je met veel trots, wees de puntje op, zoals we heel veel plezier aan hebben. Heer Vlaanderen, zo denk goed! En beste Bas, dan vinden we nog niet helemaal aan onze voorzitter Frank,
de eer om dit Sean Prinsenquatsch met die prachtige veren op te zetten. Ik ben heel erg kwijt dat ik echt Sean Quatsch mogen opzetten. Ik weet dat ik dan samen moet kijken, maar het ging om dicht, want doe best de stadsprins van de wereld. Ja, dank je. Hier, klaar is mij goed. En dan zitten we Verenigings of Vlaamse Pieter Geldermolen, maar het is aan onze grootvorst, de heer Sjaak Cox, om dit het teken van die macht, de scepter te overhandigen, ongetwijfeld met Schraden weer passende deur bij. Ja, ik weet dat ik net gebeurd als een voorzitter is, dus wat dat betreft dat het best wel betekent. Ik ben ook een handballer, dat is mijn favoriete sport. Sinds de Fortuna geëmigreerd is naar Noord, ja, ik ben nog weer handballen. Ik wens u heel veel succes ermee. Aankomende periode we zullen elkaar vaak tegenkomen en zeker ook met de Vlaamse en met de Wereldstad samen met ons onder die leiding uitstekend komen. Provinciaal en heel veel succes. Hier, klaar is mij goed. Verenigings of Vlaamse nog zeker wel onze 72 stadsprins, Bas de Eerste Jensen. Ja, beste Bas de Eerste, we kunnen maar één ding doen en dit het woord geven. Wie deze? Leven van de Wereldstad. 3 dagen geleden woog ik 11.000 kilometer hier vandaan. Dat ging in Jumbo's op de Spanje. Door een verlegenheid van 15 uur ben ik weer terug. Ik ben eigenlijk wel heel blij om weer terug te zijn toch in die stad. En Geleen is een stad waar toch een succesvolle Fortuna ooit begonnen is. Waar geschiedenis geschreven is in Brugge gedaan park. Maar voor mij is Geleen eigenlijk wel de stad waar mijn vriend, daar stond ze, eigenlijk helemaal van de klooster. Waar ik gehoord ben met handballen en waar ik met carnaval vieren. En vastelavond vieren, dat is eigenlijk mooi de lijn, dat is met elkaar. Dus ik vind aan alle gelegenheden over de hele wereld, kom het vastelavond terug naar Geleen. En ook al hulp je het met deze dagen te druk en hoort je het niet om zelfs met deze dagen niet terug te komen naar Geleen. Het ding ligt dan dat in gedachten kunt je nummer terug naar Geleen. En ik wil even van deze gelegenheid zo goed maken om Bert en Ivo in het bijzonder en de Vlaamse in zijn totaliteit te bedanken voor het vertrouwen wat ze hebben willen om mee te doen met de stadsprins van Geleen. En ik wil even niet om die papa en man zitten. Ook zonder de steun van Paul Man wordt dit natuurlijk niet mogelijk geweest. Dus Paul Man bedankt. En ik ken de vaste ook natuurlijk niet en zonder 2 fantastische adjudanten, Floris en Joshua. En ik wil hem nu al bedanken voor alles wat er kon gaat. En dan wil ik nu aansluiten met een mini-liedjestuk. En het mini-liedjestuk luidt: is er geen weg, is er geen spoor, is er geen brug. Met vastelovend, Geleen doorkomst terug. Geleen alaaf! Dankjewel Bas. En die prins hulp mij de motto en zeker de liefspreuk, maar ook de slager van 2019. En ik vraag heel gerne voor grootste vrouwen al gezien, Lonne, wij komen ervoor. Zie het, dit jaar het Geleen Vastelandslied zo goed gewonnen met de slager. Tel die zegeningen. Terug.
we zijn aan het eind gekomen van het formele gedeelte van onze revue geleidwaggeld met een geweldige Stoomse stadsprins. Bas de Eerste, ik wil bedanken en geef ze een geweldig applaus, want ze hebben 10 minuten kosten ook weer gespaard voor onze hoesband Sixpack. Maar ook de regiecommissie die onder leiding zitten van Ben en van Paul Leden. Dank u wel. En dan hebben we ook nog Zef en Maaike. Hier zit en luister, Maaike, ik ken Maaike een klein beetje beter, maar Maaike is een 20 minuutje. En we gaan onze genetische stadsprins een bleumpje overhandigen aan een 20 minuutje. Dus echt, er moet echt een barrière over, maar ik weet zeker, onze prins kent het. Ik moest ook een barrière over, want ik moest zeggen nog een handcuff ze immer terug. En er zijn nog een beetje immer erbij, hè. Dankjewel. En het bleumpje is voor dich. En weet wat ik geblazen heb, ongetwijfeld in de zet gelezen, hè. Maar dit jaar deed maar één prins de aftrap in zitten. En dat is Bas de Eerste. We bedanken natuurlijk ook meneer Geluid, we bedanken de Hamer voor de goede zorg. En dan denk ik, ook nog iedereen bedanken dat ik vergeten ben. Maar namens de stadsprins komen we nog een gezellig nutje, misschien wel 2 en misschien wel 3 nutjes aan vast. Hoe we vastelavond samen en één kleine zeker, het vastelavond kunt ze nog alleen onder terug. Vastelavond samen. De kortste dagen van geluk zien eindelijk hierheen. Ze noemen zich de Vlaamse en stond vast op de weg. Ze houden nu dus vast in hoed de officiële. Gewend dat is een wereldstad, weer het eind begin. Gewend dat is een wereldstad, weer het eind begin. En verkriegen een stadion, vervuld met duizend man. En eindelijk de boulevard, ja, gewend dat kan. En ook een bord zegt geboek, weer kriegen onze zin. Gewend dat is een wereldstad, weer het eind begin. Gewend dat is een wereldstad, weer het eind begin. Allemaal! Gewend dat is een wereldstad, weer het eind begin. Gewend dat is een wereldstad, weer het eind begin. Thank you.